Doet het nog? Loopt hij? Ja, hij loopt. Hij loopt. Oké. Oké. Vandaag, vannacht gaan we dronken pannenkoeken bakken. Pardon. Ja. Pannenkoekenbak. Dag. Dag Hils. Jenever, wijn. En bier gevonden. En dan. En als je dat gedoet, dan heb je. Daarna heb je het trek. We gaan vandaag pannenkoeken bakken. Gewoon. Als je dronken bent, gewoon zo. Dat is echt gewoon fucking van hier. Ik heb niet zo met Jumbo, maar soms hebben we goede dingen. Gewoon Jumbo. Nou ja, moet ik wel een beetje schoonmaken. Een beetje vies is dat. Dronken pannenkoek bakken. Als je allemaal spul hebt, heb je een beetje trek dan nou wel, hè? Doe je nog wel? Oh, dat is wel een fijne maat beter van de. Ja, wij Nederlanders zijn we van de maatjes en van de cijfertjes en zo. Maar dat is een maatbeker van de kop van de Action. Daar staat liters, maar er staat ook meel op. Dus. Dan pak je dan gewoon die. Deze is wel heel goed hoor. Ik ben niet zo'n jumbo lul, maar. Deze is wel goed. Pleur daar gewoon. Pleur gewoon die. Die beetje van die poeder erin. Ja, hij maakt al de twee, dus doe gewoon twee. Doe gewoon twee. Gewoon water bij. En dan water. Omheen gevuld. Daar gaat het. Eerst even proeven dat het water wel goed is. Ja. Het is wel goed dat je een beetje water drinkt ook. Alcohol onttrekt vocht en hij dan. Naast de alcohol, als je af en toe een slokje water neemt, dan drink je weer minder. Ik wil een mixer nemen zo, maar ik kan gewoon een lepel nemen. En dan gaan we dan, hè? Dan komen we dan. Dan gaan we mixen. Oh. Dan gaan we hoor. Een beetje meer bij. Oh, lekker hè. Lekker mixen die handen. Een beetje smeren ook hoor. Nou, gaat wel goed. Smeren. Ja, daar komen we helemaal.
alles met bier dan. Dat is zeer belangrijk natuurlijk. Om door blijven drinken. Oh, een beetje bier erbij misschien. Misschien even goed, een beetje. Een klein beetje bier erbij voor de smaak. Lekkere bierpannenkoek. Ik heb geen spek, alleen maar kaas erbij. Misschien een klein beetje. Een beetje spuug van jezelf erbij. Alles goed. Dus je moet wel een beetje sperma of zo erin doen. Een beetje sperma. Maar goed. Als dat sapje is klaar. Heel belangrijk. Helemaal recht even naar de. Iets naar beneden dan. De koelkast. Alle belangers van de pannenkoeken. Erbij, hè? Het Zeeuwse meisje. Dat is echt het belangrijkste wat er is. Zo fucking. Dat is echt Zeeuws. Zo geil ook gewoon. Zo fijn. Echt gewoon. Pannenkoeken. Zeeuws meisje. Echt gewoon het lekkerste. Echt, we hebben gewoon verliefd op deze boter. Ze is zo goed. Oké. Wat moet ik nog meer doen? Oh ja. Gas. Klein klontje, niet te veel. Theevalpan. Iets erbij. Ja, daar gaat de showsmeisje. Een klein beetje bier erbij. Zoals meisje met oedlulbier is al het beste. Ietsje minder gas. Ietsje meer gas. Gaat goed, hè? Oh ja. Dat is niet echt de bedoeling.
Oké, okay, ik was even aan. Even kijken waar ik ben. Oh ja. Ik was even vuil bord om zo'n kant. Ik pak keuken al om mijn handen te vies. Nou, dat gaat goed. Ja, hij komt los. Dat gaat goed. Vandaag met kaas dan. Even een beetje. Beetje kaas bij. Nou. Oelalalala. Even kijken. Ja, gaat goed, hè? Zal ik bier erbij? Beetje bier. Beetje bier erbij. En dan kom je, hè? Dat is al. Hoppa, ook anders. Oh, oh, ja. Oh, hij is prachtig. Prachtig, voor de eerste, hè? Voor de eerste pannenkoeken. Ze zijn prachtig, hoor. Ik krijg spek, jammer genoeg. Katerspek doe ik dus gewoon, ja. Ik wou vegetarisch zijn, mijn ouders zijn Gronische boeren, dus gewoon. Voor ze waren allemaal boeren, dus ik kan niet echt zonder beesten. Maar ja, ik vind dit ook een. Dit is toch wel een vegetarische pannenkoek, zo met kaas en zo. Wow, dan. Dan ging je bijna. Mooi. Levensgevaarlijk, wat doe ik? Echt levensgevaarlijk dronken pannenkoek bakken. Je moet wel weten waar je mee bezig bent. Ik ben mijn ding kwijt. Oh ja. Even aan de onderkant kijken. Ja, het gaat goed. Met seks, hè?
uitkijk ik niet helemaal van neuk. Misschien moet ik een banaantje op de school halen. Dat was zonde, hè? Je moet niks altijd. Zo maar oh, donders. Laat me hem zacht hebben. Als mooi geluid met pijpen zo. Ik vind het zo'n prachtig geluid. Oké, is het klaar? En dan, ja, wel een tip als je dan... een beetje zeer keel. Een beetje corona zo. Dat is wel een goede tip. Tip. Als dan je dronken hebt, gewoon tijd vuur even uitzet. Ik kom niet verbranden, maar dan vuur uit. Of rode puntjes. Geen puntje, dus 1, 2, 3 puntje. Uit. Dat is wel belangrijk. Hoe komt niet dat hij verbrand is? Ja. Oh, valt mee. Auw. Tonnes brand mijn vingers bij, hoor. Oh, bang was het. Ik heb mijn vinger verbrand.